televidente bombini, no, di sono time-out. Ahora en time-out, nós estamos gravando junto com nós fora de Holanda. Nosso amigo PADDY ROOMER, que nós vamos conversar sobre um tópico sumamente interessante, onde, com dado momento, tem certa suma disponível para nós islas aqui para beisebol também. Nós temos um time-out cortico, assim que nós vamos back. Nós estamos conversando com PADDY ROOMER. Televidente bombini, dank je voor het doen ons. Hou de time-out met ons amigo PADDY ROOMER. PADDY, goedemiddag. Buon tardi. Buon tardi bij ons, ja. Ja, precies. Kijk, PADDY, we zaten zo net te praten over een gemeenschappelijke fonds die is opgericht voor onze eiland ook, wat honkballen betreft. Nee, is niet wat de honkballen betreft. Vorig jaar heeft de Nederlandse overheid een bedrag genoemd van 200 miljoen euro. Dat gebruikt kan worden ter herinnering aan het slavernijverleden. En eventueel projecten die daarin passen. Om in het heden te laten zien dat we op basis van gelijkwaardigheid en gemeenschappelijkheid met elkaar dingen kunnen ondernemen. Dat heeft ertoe geleid, dat plan vorig jaar werd ik gevraagd. Door een Tweede Kamerlid hier in Nederland. Van hoe kijk jij ernaar? En toen heb ik hem duidelijk gemaakt. Ja, weet je, ik ben Makamba. Dus ik moet daar niets mee, zelfs niet mee willen doen. Maar ik heb het wel doorgesproken met zowel Jedrick Magdalena van Verbeko op Curaçao. Als Kevin James van ABBA op Aruba. En gezamenlijk, samen overigens ook nog met Sint Maarten, hebben we een heel projectplan geschreven. Waarbij we gaan proberen, ik zeg met nadruk bij proberen, want we zijn afhankelijk van de beslissingsnemers, om in ieder geval een aantal internationale baseball events te krijgen in Curaçao, Aruba, Sint Maarten. Waarbij we rondomheen platformen gaan bouwen, die er gaan voor zorgen dat we ook culturele dingen kunnen doen, educatieve dingen voor de kids, waarbij we steeds laten zien dat de kracht van het verleden nog steeds een kracht in het heden is. Zeker. En dat we gemeenschappelijkheid en gelijkwaardigheid voorstaan. Dus een internationaal sportevent met daaromheen platformen waarbij we goede dingen voor de kids kunnen doen, maar ook voor het culturele gebeuren, voor het economische gebeuren, voor het diplomatieke gebeuren. Is dit project al ingediend? Wij hebben vorig jaar al een plan geschreven. En dat plan hebben we wel ingediend hier in Nederland bij het ministerie van Koningsrijksrelaties. Alleen, en ik moet zeggen met een prachtig comité van aanbevelingen erop. Bijvoorbeeld de voormalig Amerikaanse ambassadeur, die onder Obama ambassadeur was voor het Koninkrijk, dus ook voor Aruba. Zit in het aanbevelingscomité. Wij hebben eigenlijk voorgesorteerd op de mogelijkheid die er kwam.
afgelopen juli is bekend geworden op welke manier fondsen vrij gaan komen. En in die tijd is ook besloten dat ook de overheden van de landen, medezeggenschap krijgen in de toewijzing op de initiatieven die er gaan komen. En zoals het er nu naar uitziet, maar dat zeg ik heel voorzichtig, zal het in het eerste kwartaal van 2025 kunnen er daadwerkelijke initiatieven ingevuld worden op basis van de criteria die er zijn. En die criteria zijn dat je maximaal per project €500.000 kan krijgen. Maar als je het op elk eiland een aanvraag doet, dan zouden we dus in de gezamenlijkheid van Curaçao, Aruba en Sint Maarten 1,5 miljoen kunnen gaan vragen. Oh, dat is mooi. Kijk, deze grote stap die moet gepaard gaan met kwalitatieve mensen om dit te begeleiden. Begrijp je? Want dit moet de springplank worden voor de toekomst van onze honkbal hier, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dus hoe beter het begeleid wordt, des te groter de kans op succes. Ja, maar daarom heb ik alle vertrouwen in de overheden van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En ik heb nog meer vertrouwen in Kevin James als voorzitter van de president van ABBA. En Jedrick Magdalena. We hebben daar al geruime tijd contact over. En we hebben veel mensen al gesproken. Dus we gaan per januari, februari weer in de gaten houden of we kunnen inschrijven op die fondsen. En als dat gebeurt, dan hopen we dat het toegezegd gaat worden. En daar zullen we ons uiterste best voor doen. Maar goed, de samenwerking tussen Aruba en Curaçao wordt steeds inniger als het gaat over de toekomst van het baseball. Ja, kijk, de toekomst van het baseball hier op de eilanden. Op Aruba is het een beetje achteruit gegaan. Het heeft zijn motieven. Maar gezien dit, het kan de trekpleister worden voor de goede richting van onze honkbal. Want daarin moeten we gaan werken. En niet alleen zeggen, ik ben kampioen van Latino-Amerikanen en zo aan. Maar de basisproblemen die blijven er. Die is al een paar jaren bezig. Ja, laat ik het zo zeggen dat de kracht van Aruba zit hem ook gewoon in het baseball. Kijk naar Chadwick Tromp, kijk naar Xander Bogaerts, maar ook het volop talent. Hè? Little League heeft dit jaar in Willemsport gefunctioneerd op een fantastische manier. Dus de basis en eigenlijk de voorbeelden zijn er. En wat Kevin James aan het doen is, en dat doen we overigens ook met Curaçao erbij, is ervoor zorgen van hoe kunnen we nou zorgen dat er duurzame inkomsten gegenereerd kunnen worden ten bate van het baseball. Ik kan er nog niet te veel over vertellen, want ik vind dat dat echt bij Kevin vandaan moet komen. Ja. Maar geloof me dat jullie binnen nu en een maand prachtig nieuws krijgen. Televidente, la que los time out corticos y que los los dimasco. PADDY ROOMER, directamente voor de Holanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank per il nostro assunto PADDY ROOMER direttamente voor de Hollanda. PADDY, dit is een fantastisch idee hoor, want wij worden nog steeds gekenmerkt als een product van de Caribbean Sea. Aruba, Bonaire. Maar een eigen naam, een eigen eer, een eigen roem te krijgen, vond ik fantastisch zoals het gedaan werd met Curaçao, met de branding van de naam Curaçao. Gaat dat met Aruba ook gebeuren? Kijk, ik weet dat er gesprekken zijn en dat het goed gaat. En dat in ieder geval
Curaçao heeft een prachtige sponsoring binnengehaald. Maar goed, ik mag niet het gras voor de voeten maaien, zoals we hier in Nederland zeggen, van Kevin James. We staan aan de vooravond van prachtig nieuws. Nice. En dat betekent dat Kevin met zijn bestuur keihard gewerkt heeft om een visie te maken die ertoe leidt dat Aruba als identiteit van Aruba de wereld kan laten zien hoe krachtig het baseball van Aruba is. En op hele grote toernooien zou dat in combinatie kunnen met de Curaçaose spelers. Nou, Curaçao is niet Olympisch, maar Aruba wel. Dus je zou bijvoorbeeld kunnen bedenken dat onder de naam Aruba een samengesteld team van Curaçao en Aruba is, maar wel onder de naam Aruba gaat spelen. En bijvoorbeeld bij de World Baseball Classics als Curaçao. Maar wel aan de achterkant altijd ervoor zorgen dat beide landen evenveel plezier en genot krijgt van de revenuen die eruit komen. En daardoor ga je baseball sterker maken en je structuur sterker maken. Nou, daarnaast weet ik dat ze met een sponsorplan bezig zijn, met een baseball means business club bezig zijn. Die er ook voor moeten gaan zorgen dat er structureel zaken kunnen gebeuren. En daarvan zou je kunnen denken dat je een soort A-status gaat creëren. Dus zeg maar een soort spelersfonds voor de nationale teams. Dat je een fonds gaat creëren voor ondersteuning van de lokale clubs. En een fonds gaat creëren waarbij je Little League kan ondersteunen. Nou ja, dat staat allemaal op de plank. En Curaçao heeft een prachtige kledingsponsor binnengehaald voor de komende 4 jaar. En ik weet dat Kevin heel erg druk is met iets bijzonders. Laat ik het maar zo zeggen. En het is niet aan mij om te zeggen wat dat precies is. Kevin kennende is het zeker, joh. Hij werkt harder op, dat weten we zeker. Kijk, Paddy, we moeten jou bedanken, want de tijd die loopt hier, die loopt weg hier. Kijk, dus we zitten, laten we zeggen, in het beginstadia van grootste gebeuren hier in honkbal op Aruba. Jawel, maar je moet mij niet bedanken, want ik ben blij dat ik onderdeel mag zijn van de kracht die het baseball op Aruba en Curaçao heeft. En ik denk dat het goed is dat mannen als Jedrick Magdalena, Kenneth Gijs-Betta op Curaçao, Milton Cruz, Kevin James, dat mensen zijn die nu de kracht omarmen van het eigen baseball. Dus de identiteit van Aruba is belangrijk voor de Arubanen. Voor het volk van Aruba. En nou ja, ik denk dat nu een weg is die ingegaan wordt en die ook niet meer te stoppen is. Televidente, wow. Noticia grande, noticia bom. Aparentemente no sport bina remarca por fondo de começando outra manhã, colocou para ajudar nos baseball poner no caminho que me se vai. Nos problemas que era sempre aqui. Se você põe quem está, botar aqui está, quem está na cabeça de quem está. E o resultado vai estar aqui está. Nesse caso aqui, é projeto assim bonito, assim grande, nós queremos que o mestre sinta junto, van chamando Aruba de poseer suficiente líder deportivo. Que por hacer hópicos para vida para aqui no beisebol, pero se nós tour, cada track na nossa banda, não se chega leo. Há projeto que não. Aruba, é isso que vai sair beneficiar. Lá que nós sinta junto, van trabalhar na direção que nós queremos nos beisebol vai. Para sobre que, se nós não fazemos, outro vai com ele, nesse caso que não. Televidente, agora em time out, nosso amigo PADDY ROOMER, diretamente voor Holanda. PADDY, bedankt joh. Allerbeste, ik moet je allerbeste wensen joh. Je bent goed bezig.